Een romantisch avondje voor mij zou zijn. Lekker met z'n tweetjes uit eten. Heel erg romantisch, kaarslicht. Daarna met z'n tweetjes over het strand heen wandelen. En daarna een hotelletje pakken en samen met z'n tweetjes op het balkon staan. Naar de zee luisteren. Het tweede liedje dat ik vanavond ga zingen, dat is Mariah Carey met Dream Lover. En dat zong ik vroeger ook altijd in een band, omdat het gewoon een lekkere beat heeft en het is gewoon een heerlijk nummer. Ze staat met een bereik van 5 octaven in het Guinness Book of Records, maar dat is niet het enige bijzondere aan Mariah Carey. Zij is namelijk de best verkopende artieste aller tijden. Met een platencontract van $100 miljoen. Helaas is ze het meeste daarvan al kwijt, nadat haar film Glitter flopt, genadeloos zelfs. Ze is gelukkig na een zenuwinzinking weer helemaal terug. Hey, dat kind heel bekend. Vanavond hoor je er met Dream Lover, een van Mariah's grootste hits, gezongen door Rafaella. Ze weer, Rafaella. Journey, wat vond je ervan? Ja, ik vind dat Rafaella altijd een fysiek een mooie uitvoering geeft. Maar ik vind het zo jammer dat ze af en toe echt de toon mist. En vooral in de toonladders die je zingt. En het is natuurlijk heel moeilijk om Mariah Carey te evenaren. Dat doe je ook niet. Maar ja, jouw eigen haaltjes en zo, die kunnen toch niet helemaal goed gerekend worden. Nee, klopt. Weet je dat zelf door? Ja, ik word het zelf ook wel. Henk Jan. Ja, en of het nou daardoor kwam of door iets anders. Maar volgens mij heb je ook een interpretatiefout gemaakt. Want je zong het een beetje krampachtig. En dat is juist bij dit nummer helemaal de bedoeling niet. Maar het kan ook komen omdat je zelf door had dat je af en toe die stemacrobatiek deed die je eigenlijk achterwege moet laten. Ja. Het is niet de bedoeling dat je iemand nazingt of probeert na te doen. Jij moet juist jouw versie ervan maken. En het was nu een beetje tussen twee in. En dat voelde je volgens mij. En daardoor ging het heel krampachtig overkomen. Ja, en dat is heel zonde. Ja. Ben je het met hem eens? Ja, ik hoor het zelf ook wel. Dus, ja, ze hebben ook al gelijk.